Dank u wel, Heer, voor dit moment. Dank u wel dat u mij gebruikt heeft, Heer. Heer, om uw dienstmaagd in te zegenen. Als uw herder, als uw lerares deze middag. En wij verwelkomen haar in alle liefde, in alle vrede, in alle rust. Heer, dat vanaf vandaag, dat alle deuren voor haar zal openen. In Jezus' naam. Laten we de Heer